Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een reading doen. Alleen ik heb hier een heel mooi apparaat bij me. En die kwam ik laatst tegen binnen de spirituele winkel. En ik denk, die nemen we mee. We gaan even wat energie in klanken laten horen om alles mooi te maken. Dus we zorgen dat de energie in deze wereld mooi gaat stralen. We hebben ook wat nieuwe decks erbij. De eerste deck wat we gaan gebruiken is dit mooie kleine deck. Dat is van, even kijken, hier is die. Dat is het Zigeuner Waarzegger deck. Hele mooie kaartjes. We gaan even kijken wat de energie is. Wat de universe ervoor brengt. Energie universum. Wat is de energie op dit moment? We hebben geld. Wauw. Er komt overvloed naar je toe. Geld komt naar je toe. Prachtige energie. Geld. Nog een kaartje universum. Voor midden in de reading. En we hebben huis. En nog een kaartje voor aan de zijkant. En we hebben ongeluk en geliefde. Zo. Ik wil graag een kaartje van dit deck. Er is ook een wijsheid van de dolfijn. Die heb ik ook nieuw. Allemaal decks in het Nederlands. Nou ja, naar andere talen wordt het toch vertaald, naar welke taal dan ook. En we hebben vertrouwen. We hebben verjonging. We hebben vrede. En we hebben verandering. Hele mooie energie. We gaan een kleine kaart voor geld universum. En dat doen we even met de nalatenschap van het Tal van de Goden, dus van dit deck. Voor geld. Zo. De 9 van bekers. Er komt overvloed in je leven. Hele mooie energie. Je hebt 9 bekers. Helemaal tot de rand toe gevuld. Allemaal overvloed wat er naar je toe komt. Geld. Geld gaat stromen in je leven. Nog een kaartje universum. Voor geld en het overstromen. Overvloed. En je hebt naar het licht. Wauw. Je hebt iets naar het licht gebracht. Je hebt iets in het licht gezet. En nu komt er geld naar je toe. Je krijgt dus een beloning voor wat je iets naar het licht hebt gebracht. Hele mooie energie. Je hebt iets in het licht gezet. En daardoor krijg je nu overvloed in je leven. Want je hebt die vertrouwen. Vertrouwen hebben op de universe. Heel belangrijk dat je vertrouwen hebt op je intuïtie. Vertrouwen kaart voor vertrouwen in het. Vertrouwen in de universe.
En je hebt de 5 van staven. En je gaat iets aan in je leven. Je gaat ervoor. Je ziet hier de 5 van staven. Een man die heeft een stok en er zit licht aan die stok. Dus je doet iets uit volle liefde voor jezelf en je gaat iets aan. Je gaat die confrontatie aan. Vol vertrouwen. Dus vol vertrouwen ga je die confrontatie aan in je leven. Want je hebt die verjonging. Er komt verjonging in je leven. Hele mooie energie. Maar ik had voor verjonging hebben, met het aangaan, met het vertrouwen houden. En je hebt de ridder van de bekers en de 4 van bekers. En dat is zo mooi afgebeeld in dit deck. Je krijgt een beker aangeboden van de universe. Je begint spontaan te boeren, dus er moet heel veel worden losgelaten. Want je brengt iets naar het licht. En dat is zo mooi in het deck. Gewoonlijk heb je deze kaart en dan zit er iemand bij een boompje en dan krijgt hij een beker aangeboden van de universe, maar dan kijkt hij weg. Iemand die heeft een gesloten houding en die kijkt de andere kant op. Maar dit is zo mooi. Je zit hier, ook die man zit hier bij het boompje. Alles is groen in deze kaart, dus je staat in de volle liefde. En je krijgt een beker aangeboden van de universe. Maar deze man die kijkt recht naar deze beker. Dus iets wat je heel graag wil in je leven. Dus je krijgt iets wat je heel graag wil. Die verjonging. Er gaat verjonging komen in je leven. Vernieuwing. Alles wat nieuw. En je hebt hier de ridder van de bekers. Dat is iemand die in de volle liefde staat. Dat is ook iemand die de liefde kan aanbieden. Hè? Dus zodra jij in de volle liefde staat voor jezelf, dan kan je die liefde gaan geven aan anderen om je heen. Hele mooie energie. Hè? Je stroomt over in de liefde. Het komt uit alle poren in je lichaam. Er komt geen zweet uit mee, maar er komt liefde uit jou. Je straalt die liefde de wereld in, want jij bent hier dat huis. Je bent dit huis geworden. Een hele stabiel iemand. In die pure kracht. Ook hierbij zie je dat watertje erbij. Je weet dus continu balans te houden in een situatie en je bent aan het loslaten. Je bent aan het groeien, je bent groter aan het worden. Je bent dat huis. Een hele sterke, stabiele omgeving. Want je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Uit volle liefde. Er komt verjonging in je leven. Want je hebt de 10 van zwaarden. Je bent ergens helemaal klaar mee. Iets is helemaal klaar in je leven. En je hebt de kluizenaar. En de kluizenaar is iemand die in het licht is. Iemand die met het licht is. Iemand die de tijd neemt voor zichzelf. Heel erg belangrijk. Je bent ergens helemaal klaar mee. En je neemt de tijd voor jezelf. En doordat je de tijd neemt voor jezelf, krijg je nieuwe inzichten in je leven. Je ziet deze man hier staan. Hij is met het licht. Hij heeft die staf bij zich in het volle licht. En doordat je de tijd neemt voor jezelf, doet aan zelfreflectie, kijkt naar jezelf, krijg je inzichten van de universe. Want op het kleed van deze man verschijnt de weg. Dus de universe laat je inzien wat voor jou die nieuwe weg is. Want je bent ergens helemaal klaar mee. Iets is volledig klaar in je leven. En je hebt die vrede. Wat willen we allemaal in deze wereld? Vrede. Wat brengen ze ons allemaal niet? Geen vrede. Want ze willen alleen maar geld verdienen. Ze willen alleen maar centjes pakken. Dat zie je nu om me heen gebeuren in heel Europa. Het is overal hetzelfde liedje. Oorlog voeren en onze centjes pakken. Laat ik dat voor vrede niet hebben. En nieuwe inzichten krijgen. Van de universe. Een nieuwe weg in je leven. Want je bent heel stabiel. En je hebt hier de 3 van munten. En de 7 van bekers. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Die pure kracht. Een nieuwe beker komt er in je leven. Deze vrede heb ik al heel lang in de wereld ingezonden. Ik denk al 7 jaar lang doe ik dat. Elke dag een keer opnieuw. Die pure liefde de wereld inzenden. Hoe meer dat in de wereld komt, hoe mooier alles wordt. Hoe meer alles gaat stralen in de universe. In die pure kracht. Want we zenden het uit naar de universe. Die pure liefde. Want je werkt vanuit de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf in de universe. Je ziet deze man hier zitten. Hij is met de 3e pentacle bezig. Hij steekt er heel veel liefde en heel veel aandacht in. Je werkt dus samen met de universe om iets te bereiken in deze wereld. Want je bent heel stabiel. Je bent dat huis. Je werkt vanuit dat huis. En je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. In het licht. En wat wil je nou graag? Wat
maakt jouw leven dan geweldig. Als je in die kracht staat. In die drie eenheid. Want je hebt die verandering. Er gaat verandering ontstaan in deze wereld. Totale verandering. Ik ga voor verandering in het universum. In die pure liefde. In die pure kracht. Dus je krijgt een beker aangeboden van de universe. Je werkt vanuit die drie eenheid. En je luistert heel goed naar je intuïtie en de stappen die je maakt. Zo. En je hebt hier de Ten of Pentacles. Overvloed. Daar begon het dan mee. Dat geld wat er in je leven komt. Je komt overvloed in je leven. Want je hebt hier de Ten of Pentacles en die Ace of Cups. Het overstromen in de liefde. Het voelen, het komt uit jou. Je staat in die pure kracht. Hè? De 10 van munten. Dat is een van de beste kaarten die er is. Dat is een succeskaart. Hè? Je ziet ook hier alle geld van de wereld. 2 tulpen erbij en sleutels erbij. Dus een sleutel naar je hart. Je hebt de sleutel gevonden naar je hart. Dat is de totale verandering wat er in je leven gaat ontstaan. En je stroomt over. Die ace van bekers. Het overstromen in de liefde. Dus je straalt die pure liefde de wereld in. En daardoor komt er heel veel verandering in je leven. Want je hebt hier ongeluk. Je ziet hier een officier die wordt geraakt. Dat is ook wel de toren. Een hele grote verandering gaat er plaatsvinden in je leven. Waarschijnlijk gaat voor de toren nu. Voor die plotselinge verandering die gaat plaatsvinden in je leven. En je hebt de 9 van munten. Je hebt de 10 van munten en de 9 van munten. Allemaal overvloed, allemaal succes wat er naar je toe komt. Je ziet hier een persoon staan, hij staat in zijn eigen tuin. Hij staat in het grote succes. Dus iemand die, je ziet haar hier ook staan, hele mooie kleren heeft ze aan. Ze heeft een vogel in de hand. Alles is mooi. Je staat in dat grote succes. En het is iemand die heel goed luistert naar zijn intuïtie. Al het succes komt omdat je luistert naar je intuïtie. Dat is die hele grote verandering die plaatsvindt in je leven. Want je hebt hier geliefde. Hele mooie energie. Dus een geliefde komt er in je leven. Hele mooie energie. Dus iemand waar je helemaal een grote, waar je graag bij wil zijn. Verslaan ik uit voor de geliefde universum. En het luisteren naar je intuïtie. En je hebt hier de toren. Ik zei het al, de toren. Hè? In een flits gaat er iets veranderen in je leven. In een flits word je geraakt. Je hebt hier het huis. En je ziet hier een toren. Of 4 pilaren. En een van die pilaren wordt geraakt. Bam, in één keer. Een hele grote verandering vindt er plaats in je leven. Er komt allemaal overvloed in je leven. Maar ik heb iets naar het licht gebracht. Iets met je geliefde verandert. Nog een kaartje universum voor die geliefde en de toren. Voor die verandering. En het luisteren naar je intuïtie. En je hebt de 2 van zwaarden. Een keuze maken. Een hele belangrijke keuze maken in je leven. Maar een blindelingse keuze. De 2 van zwaarden. Je ziet hier een vrouw, ze is geblinddoekt. Dus je ziet het niet. Ze zit achter 2 zwaarden en je moet een keuze maken. Je ziet ook hier de maan erbij, die is niet helemaal helder. Je moet een keuze maken, je luistert naar iets, je moet luisteren naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Je moet een keuze maken ergens in de liefde. Voor die totale verandering in je leven. Een keuze maken, luisteren naar je intuïtie. Een blindelingse keuze maken. We staan elkaar voor een blindelingse keuze maken, universum. En dat gaat echt in één keer gebeuren. Heel snel gaat die verandering plaatsvinden in je leven. Dat doen we even met het gewone takkeldek. Voor die plotselinge verandering. Die er in je leven plaatsvindt. Nou, kijk eens. En je hebt de schuldknaap
van de bekers, je hebt de schildknaap van de zwaarden, je hebt de koning van de staven en je hebt de 8 van staven. Hele snelle energie wat er om je heen hangt. Heel veel verandering, maar je moet even heel goed gaan luisteren naar jezelf, naar dat kleine zachte stemmetje in jou. Want je hebt hier de schildknaap van de bekers. En je ziet hier de schildknaap van de bekers, hij staat hier bij het water, hij heeft een beker in zijn hand en in die beker zit een vis. Die vis symboliseert jouw innerlijk zelf. Je moet even in gesprek gaan met jezelf. Luisteren naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. En die gaat jou iets vertellen wat voor jou de beste stap is, wat voor jou de beste keuze is. Dus een blindelingse keuze maken door te luisteren naar je intuïtie. En je hebt de koning van de staaf. Hele vurige, hele warme energie. Je staat, je straalt in die pure kracht. Je hebt de 8 van staven. Hele snelle energie. Ook hele snelle communicatie, maar ook heel veel verandering. Heel veel verandering vindt er plaats in je leven. En je hebt de schildknaap van de zwaard. Dat wil zeggen, je moet nieuwe dingen gaan leren in je leven. Je staat helemaal aan het begin. Hè? Je ziet hem hier staan, hij staat hier in alle helderheid, houdt het zwaard omhoog. Hele duidelijke keuzes maken voor jezelf en je ziet die vogels erboven. Een nieuwe richting opgaan in je leven, nieuwe dingen leren in je leven. Allemaal voor jezelf, in die pure kracht. Want er gaat een hele grote verandering plaatsvinden in je leven. Door goed te luisteren naar je intuïtie. Want je staat in een grote succes. In een flits verandert je hele leven. In alles wat je bent en hoe je het ervaart. Verklaar ik voor de verandering in je leven. In die pure liefde. In die pure liefde. En we stralen dat die universum in. In die pure kracht. En je hebt de zegenwagen. Je gaat dus heel erg snel. Heel veel succes in je leven. Maar ook heel veel balans. Je weet dus balans te houden in de situatie. Je gaat heel erg snel vooruit. Hele mooie energie. Dus heel veel verandering gaat er plaatsvinden. Heel erg snel in je leven. Want je hebt die verandering. In dat grote succes. Je stroomt over. Alle geld van de wereld komt naar je toe. Want je hebt de sleutel. Je hebt de sleutel naar je hart gevonden. Als je de sleutel vindt naar je hart en open gaat staan naar de universe, ja, dan verandert je hele leven en dan ga je stralen in die pure liefde. Dan sta je in die pure kracht en dan verandert alles. Je staat in dat grote succes, je gaat heel erg snel. Dat is te veel universum. En je hebt de 4 van munten, de ridder van de munten en de koningin van de bekers. Wauw, prachtige energie, die verandering die er plaatsvindt. Je staat in de volle liefde, de koningin van de bekers. In die pure liefde staan. Dus je ziet daar waar je zit bij het water. Je hebt je emoties volledig onder controle. Je hebt heel veel losgelaten. Je straalt nu die pure liefde de wereld in. En dat hou je vast. Dat hou je vast. Je blijft dat stralen blijven volhouden, die pure kracht. Je staat in die pure kracht. Je houdt het vast. En je hebt de ridder van de munt. Je staat op een kruispunt in je leven. Je moet dus alles even heel goed bekijken wat je nu gaat doen. Van links, van rechts, van boven, van onder. Want dit is de meest langzame ridder van allemaal. Maar wel de meest succesvolle ridder van allemaal. Omdat hij de tijd neemt. Hij neemt de tijd om de juiste beslissing te maken. Want er komt een hele grote verandering in je leven. Een hele grote verandering. En je houdt dat vast. Je blijft je energie vasthouden. Want je hebt die vrede. Vrede op aarde. Alles gaat veranderen. Want je werkt vanuit de 3-eenheid. En je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. De universe biedt je deze beker aan. In pure liefde. Want je hebt hier de Oostkaart. Succes. Je geeft heel veel liefde. Je ziet hier een man die staat in zijn eigen tuin. En hij heeft allemaal zaadjes geplant in het verleden. Maar elk zaadje wat hij geplant heeft, daar geeft hij alle liefde en alle aandacht aan. Dus die oost die je gaat binnenhalen is ontzettend groot. In die pure kracht. Omdat je overal de pure liefde aangeeft. Dus kaart nummer 7. En ook weer in de zon. Dus je gaat die oost binnenhalen. Want je bent dat huis. Je staat heel stabiel. In die pure kracht. Want je bent de kluizenaar. Je luistert heel goed naar de universe. In die pure energie. Want je krijgt een beker. Nee. Want je bent ergens helemaal klaar mee. Iets is helemaal klaar in je leven.
Want je hebt hier de wereld. En de wereld is dat een hele cyclus klaar is in je leven. Zulke mooie energie. Zo'n mooie energie wat er in je leven hangt. Want iets is klaar. Een hele cyclus is klaar in je leven. En dan komt er totale verandering in je leven. Want je krijgt die verjonging. Je krijgt verjonging in je leven. Van de universe. Een nieuwe beker wordt je aangeboden. Omdat je vol in die liefde staat. Je krijgt die beker aangeboden van de universe. In die pure kracht. Pure energie wat er naar je toe komt. Want je hebt hier de 6 van staven. Je staat in dat grote succes. En dit is de ridder die een veldslag gewonnen heeft in zijn leven. En de hele stad juicht. Omdat jij een succes hebt behaald in je leven. Je hebt iets overwonnen. En je krijgt nu die verjonging in je leven. Je krijgt het van de universe, want je bent het aangegaan. Je hebt dat vertrouwen vastgehouden. Volledig vertrouwen hebben in de universe. Uiteindelijk uit dat vertrouwen universum. En je hebt hier de koningin van de munten en nog een keer de 3 van munten. Je werkt vanuit de 3-eenheid. Jij in jezelf en de universe. Je werkt dus samen met de universe om iets voor elkaar te krijgen. En je hebt een investering gedaan. De koningin van de munten. Je ziet daar hij zit, ze heeft een pentacle op schoot. En ze draagt het als een vrucht. Dus je hebt een investering gedaan in jezelf. En in die pure kracht. Uit vol vertrouwen. In de universe. Want je hebt iets naar het licht gebracht. En nu komt er allemaal overvloed in je leven. Het geld stroomt naar je toe. Allemaal overvloed. Want je hebt hier die ace van bekers. Je stroomt over in de liefde. Allemaal succes wat er in je leven komt. Dan heb je 2 keer die ace van bekers. Het overstromen in de liefde. En doordat je overstroomt, beïnvloed je iedereen. En ik heb geen water neergezet, dus ik moet het even zonder water doen. Dus doen we het even met een geluidje. Dus je overstroomt. Je overstroomt in die liefde. Nog een kaartje universum voor die nieuwe toekomst en het grote succes. En je hebt de universe. Je werkt samen met de universe. In die pure liefde. Dus je brengt die pure liefde de wereld in. En daardoor verandert alles. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. En vergeet niet, de liefde komt uit elkaar.